Fukuyama had dat allemaal op papier gezet. En toen bleek natuurlijk, ja, wanneer heeft hij dit op papier gezet? Ik denk dat het artikel is van, ik denk de late jaren 80. Of in China lieten ze zien dat je met een enorm autocratisch systeem in feite ook een snelle industriële ontwikkeling kunt opstarten. Want ja, vergeet niet, China wordt in 40 jaar van een allerlei opzichten derde wereldachtige situatie. Een van de grootste, zo niet de grootste producent van industriële goederen ter wereld. Vaak ook een beetje rommelspullen, maar goed, toch. Denk aan die containers die van het schip waren gevallen. Die bleken vol te zitten met crocs en mini-autootjes. Maar dit dus haakjes. Er waren twee andere alternatieven. Die zeiden, nee, dat is helemaal verkeerd. En zeker dat er dan maar zogenaamd geen vijanden meer zijn. Dat is kletskoek. En ik denk de meest invloedrijke van de drie personen die ik ga bespreken. En dit was Fukuyama. Dit is ook een beetje dat liberale systeem. De rules-based world. Die wordt geleid door de Verenigde Staten. Dat is namelijk een land dat zelf zich totaal niet aan de regels houdt. Maar wel de leider is van de rules-based world. Dat we zeggen, de rules zijn voor de anderen en niet voor de Amerikanen. Als je dat moet je steeds wel vrij scherp in de gaten houden. De rules zijn er voor Nederland. Wij moeten onmiddellijk van TikTok af. Dat kan echt niet zo. Chinezen die... Nou. De tweede was een zekere Charles Krauthammer. Een interessante naam op zichzelf. Van origine nog veel gekker een psychiater. Bovendien een invalide. Hij zat in een rolstoel. Dat deed er verder voor het denkwerk natuurlijk helemaal niks toe. Maar Krauthammer zei, dit is allemaal een beetje halfzacht gelul. In feite, als je naar de wereld kijkt, dan weet je dat er in de wereld eigenlijk maar één land is wat werkelijk iets kan doen. Wat werkelijk in strategisch tot besluiten kan komen. Denk nou eens even na, zouden Japan en Duitsland bij afwezigheid van de Verenigde Staten Saddam Hussein tot de orde hebben geroepen. Dit gaat over de Eerste Golfoorlog, niet over de Tweede Golfoorlog. Zouden Japan en Duitsland hebben gedaan? Nee, daar moet je natuurlijk eerlijk over zijn. Nee, dat hadden ze zeker niet gedaan. En Amerika heeft dat wel gedaan. En zeker in de Eerste Golfoorlog, denk ik, was een goede reden. Kan je goed verdedigen wat de Amerikanen gedaan hebben. De oude Bush is een feit. Samen met Colin Powell. Een beetje. Krauthammer zei, kijk eens, dit is een unieke gelegenheid. Er is in feite dus nu nog maar één grote speler, strategische speler op het wereldtoneel over. De Sovjet-Unie is verdwenen. Die bestaat niet meer. Na december 1991 bestond die niet meer. Amerika, en dat zijn de Verenigde Staten. De enige die echt iets kunnen doen, dat zijn de Verenigde Staten. En de Verenigde Staten die moeten van deze unieke gelegenheid gebruik maken om de wereldorde zo in te richten, desnoods met gebruik van geweld. Geen sentimenteel gelul, daar hebben we allemaal niks aan. Desnoods met gebruik van geweld, zodanig dat de veiligheid van de wereld, niet waar de strategische veiligheid van de wereld, ook voor de langere duur gevestigd kan worden. Want, hij zei, ja, eigenlijk goed, de Sovjet-Unie is verdwenen, daar hoeven we verder niet zo bang meer voor te zijn. China was er natuurlijk, bij dit al deze verhalen moet je realiseren dat China er niet was als strategische speler. Dat heeft 40 jaar geduurd voordat China op het wereldtoneel ook een strategische speler is geworden. En voorlopig wel zal blijven. Maar dat was het dus niet. Krauthammer wees op de zogenaamde weapon states. Dat waren hele kleine landen die eigenlijk, nou, misschien niet naar wereldmacht streefden, maar toch een zodanige bewapening hadden ontwikkeld. Noord-Korea, Iran, Irak natuurlijk. Dat daar moest mee worden afgerekend. En als het niet goed schiks kon, dan moest er maar kwaad schiks. En aangezien de Amerikanen konden doen en laten waar ze zelf zin in hadden, moesten ze dat ook vooral doen. Dat was het idee van Krauthammer. Het is niet meer een bipolaire wereld. Ook dat gelul over de multipolaire wereld, daar moest hij helemaal niets van hebben. Daar had Amerika niks aan. Amerika moest ze vooral niet de les laten voorschrijven door die Europese zwakkelingen die altijd maar fijn veiligheidje, de veiligheid in de schaduw van de Verenigde Staten misbruikten.
Nee, Amerika moest daadwerkelijk eventueel keihard optreden en wel zodanig dat de strategische veiligheid van de Verenigde Staten en dus ook het hele Westen voor langere tijd verzekerd was. Ik denk dat dit idee, met name natuurlijk de rechterzijde bij de Republikeinen, een heel belangrijke invloed heeft gehad. We gaan zo door verder op deze weg. Nog even de derde, want vervolgens verscheen er een aanvankelijk een artikel, ook daarna is daar weer een boek van gemaakt. Ook je hebt ruim voldoende aan het artikel, dat boek hoef je helemaal niet te lezen. Maar je begrijpt hoe interessant dat is. En dat was een artikel van een zeker Samuel Huntington. Samuel Huntington was een politicoloog die al heel veel gepubliceerd had. En Huntington zei, het is ook wel iets later dat stuk van Huntington. Hier klopt eigenlijk allemaal niks van. Je moet kijken naar civilizations. En de wereld bestaat uit verschillende civilizations en daarin zit een enorme hoeveelheid potentiële frictie. En met name zag hij frictie ook op de lange termijn tussen, zeg maar, het Westen, in de ruimste zin van het woord, Amerika en zijn bondgenoten aan de ene kant en de islam en alle frustraties en ressentimenten van de islam in de diverse islamitische landen. Wat zei hij ook alweer, de long border between the West and the Islam is a bloody border. En niet alleen zijn die dat, daar moet je rekening mee houden. En kijken wat je daar eventueel aan zou kunnen doen. Maar hij zei ook, China zal uiteindelijk een grote mogendheid worden. Een grote speler op het wereldtoneel. En je moet China de ruimte geven. En ga nou niet bij voorbaat piketpaaltjes slaan van wat niet mag en zo. China verdient, net als alle andere grote mogendheden, zeker in de eigen regio, de ruimte. Zij het, dat zei hij wel. Je moet wel zorgen dat, laten we zeggen, militair gesproken, het Westen, in het bijzonder het Westen onder leiding van de Verenigde Staten, dat het Westen goed bewapend blijft. En dat we niet ineens verrast kunnen worden door een tegenstander die iets doet waar we dan uiteindelijk niks tegen blijken te doen, omdat we de spullen niet meer hebben. Want er was natuurlijk een heel sterke neiging overal in de westerse wereld om die defensiebudgetten, die relatief hoog waren geweest in de Koude Oorlogstijd, om die zo snel mogelijk te verlagen. We zien nu eigenlijk nog steeds de effecten van de ingrijpende structurele verlaging van defensieuitgaven. Nu we plotseling granaten nodig hebben, helikopters, weet ik wat we allemaal niet nodig hebben in verband met die idiote oorlog die onze vriend Poetin, onze vriend, tussen haakjes, gek dat je in zulke situaties eigenlijk onze vriend zegt, terwijl iedereen weet dat het eigenlijk onze vijand is. Maar bedoel je cynisch dus, hè? Ja, dat is een beetje cynisch woordgebruik. Dat was Huntington. Het gaat er heel anders uitzien. Dus nog even drie op een rij, welke we hadden? Fukuyama, Francis Fukuyama. Dat was The End of History and the Last Man. Lees het stuk, het artikel is voldoende. En dan had je Charles Krauthammer. Hij heeft in ieder geval een of andere lezing ooit gehouden voor zo'n Republikeinse conservatieve club. Dat is gewoon te vinden. U typt in Charles P. Krauthammer op het internet en u kunt dat stuk, denk ik, zonder grote moeite vinden. Het is een heldere schrijver, er bestaat geen twijfel over wat hij precies bedoelt. En tenslotte Samuel P. Huntington. Dat is ook, dat kunt u ook gewoon intypen en dan loopt u vanzelf tegen al deze wijsheden loopt u aan. En mensen kunnen het ook door ChatGPT laten samenvatten, de uitzending. Dan krijgen ze ook op dat schrift. Dat zou ik vooral niet doen. Ik ben bang dat daar weer iets heel raars uit komt rollen, eerlijk gezegd. Als je er even over nadenkt, zul je begrijpen dat ze alle drie wel een beetje gelijk hadden. Namelijk, Fukuyama in de zin, is er een alternatief voor de laten we zeggen, westerse samenleving? Dat is er in de vorm van China. Dat zou je kunnen zeggen. Maar of dat ook attractief is voor anderen, want dat is toch wel een aspect van de westerse samenleving. Ook andere mensen vinden het aantrekkelijk.